horen, toch? Bueno, no estoy contento con Romano, nos porta junto a merdia. Zijn we blij dat we weer samen kunnen zijn vandaag? Juist, assim nós por seguir estudiar a palavra de Deus. Zodat we het woord van God verder kunnen studeren. E com Romano hebben die varios caminhos. En dat jullie van verschillende plaatsen zijn gekomen. Nós temos Roman que foi Willemstad. We hebben zelfs iemand die vanuit Willemstad is gekomen. Hebben Tena Den Haag gegaan. Die is helemaal in Den Haag gekomen. En op tram, bus, niet trein. Hij kon geen tram, bus of trein nemen. Avião met dat ding ook. Hij moest met een vliegtuig komen. Zoals que doen aan het boom niet também, na nosso Roman também. Dus ook een harte welkom aan onze broeder. Bueno, para nos bij ding het thema aqui, ave merdia. Dus om deze middag in onze thema te gaan. Het thema nummer 2. Thema nummer 12. Oké, durante a semana nós vamos estudar. Dus tijdens de week zijn we dus aan het studeren. Nós escuta nosso irmão Edson. We hebben geluisterd naar onze broeder Edson, naar een van zijn thema's. Nosso irmão Papo, este hier Alexis. We hebben ook geluisterd naar Papa, dus broeder Alexis. Kenneth Koffie, dan met deze thema. Kenneth Koffie heeft ook thema's gebracht. Jennifer, junto com o irmão Janine também. Zuster Jennifer samen met Janine ook. E minha persona também. En ook ik als persoon. Que mijn nossa dingen Luna, die mensagem die het resanger. Dus we zitten dus in de maand van de boodschap van de 3 engelen. Cada Deus inspira para touch aspecto die mensagem. Dus God heeft één persoon aangeraakt om een deel te behandelen. Juist, e Deus põe riva mi coração, Revelação 4, 6 e 7. En God heeft op mijn hart dus Openbaring 14, 6 en 7 geplaatst. Que me ave nós vai saque jus tiki mas die versículo 7. Dus we gaan nog een beetje meer details halen uit vers 7. Wat klapa sa que jus gumi? Zijn jullie klaar om de details eruit te halen? Laten we eens een palavra oração. Laten we een woord van gebed uitspreken. Tare de amor. O liefdevolle Vader. No momento na que Senhor boa palavra te behoorde bri. Op dit moment zal uw woord worden geopend. Lago bo pueblo por mira, Senhor, seriedade de mensagem de promanga. Laat uw volk het belang van uw boodschap zien, heren. E de kong e nota simplesmente papia, maar grita. En dat het niet zomaar praten is, maar met luide stem schreeuwen. E tem evangelho eterno para predicar. En hij heeft een eeuwig evangelie om te verkondigen. Na turco ta biberiba terra. Aan alle die op deze aarde leven. Tur tribu, nação, pueblo e língua. En elke stam, taal en natie. Eta llama pa adore e dune gloria. En met luide stem roept hij om hem te aanbidden en te eren. De bico e ora de servicio allega. Want het uur van zijn oordeel is gekomen. We zeggen, Senhor, guia-nos de mensagem aqui. En daarom, o Heer, leid ons in deze boodschap. Usame com violenda como instrumento. Gebruik mij en violinde als een instrument. Para o mensagem por llegar no coração. Zodat uw boodschap de harten kan bereiken. Dank u, Senhor Deus. We bedanken u, Heere God. Nós te pedimos agradecido em nome de Jesus. Dit danken wij u en vragen wij u in de naam van Jezus. Amen. Amen. Right. Que men nossa mira Romanos estima e versículo 7. Dus we hebben dus gezien, mijn geliefde broeders en zusters, vers 7. Die Revelação capítulo 4. Van Openbaring hoofdstuk 14. Dan wacht zien we het op screen. Laat me zien, zodat ik het op het scherm kan plaatsen. Yes. Oké, teken. Oké, hier is die. En het zegt. Ele visa na voz alto, teme Deus e dune gloria. En met luide stem zei hij, vrees God en geef hem eer. Pa sombra e hora de su juicio allega. Want het uur van zijn oordeel is gekomen. Mitale se slow di kong, we so hopi benus nota para que riba e hoofdletter S dingen zin. Dus ik lees het even langzaam, omdat we vaak niet stilstaan bij de hoofdletters bij zijn. Pero ete visa su juicio allega. Maar hij zegt dus zijn oordeel is gekomen. Quizás si mambasa y dos si mambasa. Dus misschien vorige week of 2 weken geleden. Alguien lo visa pero Jesus un bewaarde usga. Dan zouden mensen zeggen, nee, Jezus kan niet veroordeeld worden. Waar haal je nou die rare evangelie vandaan, Steven? Heb je die zelf verzonnen? Maar we gaan er vandaag naar kijken. We gaan kijken op welke vorm Jezus geoordeeld wordt. Want we weten dus over het deel waar we kennis van hebben. Dat wij dus door die oordeel heen moeten gaan. En dat is ook waar. Volgens Prediker 12, 13 juist, en 14. Juist.
Entonces nos miramos in 1 Pedro capítulo 4. En we zien het dus ook in 1 Petrus hoofdstuk 4. Of Ezequiel capítulo 8. Of in Ezekiel hoofdstuk 8. Het dice nos también que juicio te comienza a pecar si Dios promete. Het zegt dus dat het oordeel start bij het huis van God. Y si comienza con nos promete. En als het eerst start bij ons. Kiko te para pa e impio y e pecador. En wat betekent het dan voor de ongelovigen en de zondaars? Y de Ezequiel 9, sorry. En in Ezekiel 9. Botan je escena camina e juicio comienza de santuario promete. Zien we dus een scenario waar dus het oordeel is begonnen in het heiligdom. Y mij die nantabletin algun kutava te exclama. En in het midden waren een aantal van hen die aan het schreeuwen waren. Voor alle ongerechtigheden die eigenlijk in het huis van de Heer gebeurden. En dat was dus één onderdeel. Maar we gaan het hebben over het andere aspect. Want we willen dus weten waarom het uur van zijn oordeel is gekomen. We weten toch dat wij dus het karakter van God ook moeten overnemen. Dus hij rekent erop dat jij en ik dat zullen doen. Want waarom? Want zijn oordeel is ook gekomen. En er wordt nu gekeken of God inderdaad een liefdevolle God is. De engelen willen het weten. De werelden die niet gevallen zijn, willen het ook weten. En degenen die God niet vrezen, willen het ook weten. Dus vandaag is er dus een last op ons. Juist. En nu? En voordat we dus verder gaan, moeten we iets heel belangrijks begrijpen. Gaan we mee naar Openbaring 12. Oké, versículo 7. Bij vers 7. Wat zegt het? Waar was de oorlog? In de hemel. Het begint niet op de aarde, maar in de hemel. Tegen wie? Miguel y su ángel. Tegen Miguel en zijn engelen. Estaba da guerra contra el dragón y su ángel. En er was een strijd tegen de draak en zijn engelen. Estaba da guerra. Que men die Miguel tin su ángel. Dus Miguel heeft zijn engelen. Pero tiene algún ángel que ha decidido seguir Satanás. Maar er zijn een aantal engelen die dus Satan zijn gevolgd. Que men die tiene guerra den cielo. Dus er was dus een strijd in de hemel. Pero enang ami y abo non ainda. Maar jij en ik waren toen nog niet geboren. Que men yata tiene guerra. En op dat moment was er dan al een oorlog. Satanás versus Jesus. Dus Satan tegen Jezus. Juist. Agora, vamos aqui o. Laten we er nu naar gaan kijken. Ik zal deze even overslaan. Ik zal dit even vertellen voordat ik het oversla. Dus 2 Petrus 1:12. En het zegt dus dat het volk van God geheiligd zal worden. Dus om geheiligd te worden hebben ze de tegenwoordige waarheid nodig. Dus het is geen tijd meer voor sprookjes. De verdad, het tempo para a verdade presente wordt predicar. Het is de tijd dat de tegenwoordige waarheid gepreekt wordt. Y según Mateo 24:45. En volgens Mattheüs 24:25. Dios halaga su servidor. Heeft God aan zijn dienstknechten de opdracht gegeven om de maaltijd te geven op het juiste moment. Want hij heeft deze dienstknecht met deze opdracht achtergelaten. En stel je voor dus Jezus in het Allerheiligste, terwijl hij voor ons aan het bemiddelen is. Maar hij heeft dus zijn dienstknecht. Of dienstknechten. Die de evangelie moeten verkondigen. Terwijl ze dus aan de wereld verkondigen dat het uur van zijn oordeel is gekomen. Dus Jezus is niet zomaar in het Allerheiligste om alleen maar zijn zaak te doen. Want 2 Petrus 3. Sí?
vers 9 en verder. Juist. Het laat ons zien dat Jezus geduld heeft. Het zegt dus dat voor God 1 dag hetzelfde is als 1000 jaar. Hij is dus niet verlaat met zijn belofte. Net zoals velen denken dat hij verlaat is. Maar hij heeft geduld. Want hij wil dat niemand verloren gaat. En in Ezekiel zegt hij ons dat hij geen plezier heeft in de dood van de zondaar. Maar hij wil dat iedereen tot bekering komt. Dus Jezus in het Allerheiligste. En wij hier beneden terwijl wij het evangelie aan het verkondigen zijn. Revelation 6, 4:6 Evangelio eterno. Dus in Openbaring 14:6 zegt het zelf het eeuwige boodschap. En dan in Matthäus 24, bij vers 14. En het zegt dus dat deze evangelie van de koning aan wie gepredikt zal worden? Aan alle naties. En dan zal het einde komen. Zie je dat? Dus het eeuwige evangelie moet komen. Maar het zal dus ook als een getuigenis gepredikt worden. Want niet iedereen zal hem accepteren. Sommigen zullen dus tekortschieten. Maar sommigen zullen dus het oordeel wel halen. Sommige namen zullen geaccepteerd worden. En sommige namen zullen afgewezen worden. Maar Jezus wil niet dat wanneer jij en ik door het oordeel heen gaan, dat onze naam wordt afgewezen. En daarom zei hij tegen de engel, schreeuw met luide stem. Vrees God en geef hem eer. Want het uur van zijn oordeel is gekomen. En niet dat alleen. Aanbid hem die de water, de zee en de waterbronnen gemaakt heeft. Juist. En nu? We zeggen toch dus dat de oorlog tussen Christus en Satan is. Laat me even herstellen, dus tussen Satan en Christus. Want het is niet Christus die problemen zoekt met Satan. Maar het is Satan die problemen zoekt met Christus. En God in zijn liefde wilde dus dat hij tot bekering zou komen. Want hij houdt van hem. Maar hij wilde het zelf niet. En dat gebeurt ook met velen van ons als wij dus de stem van de Heilige Geest blijven afwijzen. Dus in het boek van de grote strijd. Het vertelt dus over de grote strijd tussen Christus en Satan. Die dus nu al 6000 jaar duurt. En het zegt dat het is bijna aan zijn einde. Dus nu in zijn moeite. Om het werk van Christus te vernietigen. Dus in voordeel van de mens. Oké. Ik ga dus nu niet verder overlezen over deze citaat. Maar je zal het dus later vinden. Maar het punt dat ik wil dat je ziet is dus de tegenstrijd tussen Christus en Satan. Juist. En laten we dat andere even nemen. En ik ga het nu ook niet volledig lezen. En het zegt dus dat Lucifer jaloers was. Juist, hij was jaloers op Jezus. Zie je dat? En hij zegt, hoe kan het nou zijn dat de vader advies gaat nemen bij Jezus? Hij wordt niet meegenomen in hun gesprek. Juist. En op dat moment kreeg hij volledige jaloezie op Jezus.
Waarom moeten we Jezus aanbidden? Terwijl ik eigenlijk hoofdengel ben over de andere engelen. De aartsengel. Sorry. Aartsengel. Cherubim. De cherub. Juist. Ik ben een cherub. Waarom gaan jullie mij niet aanbidden? En zo is hij dus de oorlog tegen Jezus gestart. Ik zal het even kort maken. Juist. Dus je ziet het, wij staan dus niet op de eerste plaats. Het gaat op de eerste plaats om Jezus. En wij zijn dus zijn schepselen waar hij van houdt. En nu denkt Satan dat hij dan Jezus pijn gaat doen. En dan gaat hij dus Jezus te schande zetten. Om ons tot verleiding te brengen en ons in de zonde te laten vallen. En ik zeg nog een keer, de zonde kiezen wij voor om in te vallen. Juist. Oké? Dus we zien het daar, hoe Dios moest ons awe contra king e vicio akita. Dus God laat ons vandaag zien tegen wie deze strijd is. Oké, tremendo. Geweldig. Ahora. En nu? Dus we gaan nu verder kijken. We zeggen dus dat Christus geoordeeld zal worden. Dat is dus de andere deel van de boodschap van de drie engelen. Oké, nog steeds Juan 18. Laten we bijna Juan 18. We gaan naar Johannes 18. Oké, versículo 28, 29. We gaan naar vers 28 en 29. Als we daar zijn, laat het even weten. Yes, zeg dan amen, zodat ik het weet. Yes, oké, tremendo. Geweldig. Oké, het visa. En het zegt als volgt. Inang ahiba Jesus voor die kaas die Caifás. Juan 18, 28. Ja, dus Johannes 18, vers 28. Inang ahiba Jesus voor die kaas die Caifás. Pa e pretorio. Oké? Itawat ang mahinto trempang. Inang mes no abay dinge pretorio panang no wardo contamina. Ma panang por come e pashu. Wakawo. Let nu op. E ora e Pilato asali pa fo cerca na yabisa. Ki acusação você está 13 contra o homem aqui? Que acusação? Welke aanklacht? Que men de Jesus aqui não te pareceu den e sala de corte. Dus Jezus gaat nu voor het gerechtshof. Oké? Pa hij wordt juzgado. Want hij zal geoordeeld worden. Nós vamos bij mais escena de Lucas 23. We gaan dus naar nog een scenario kijken in Lucas 23. Oké, banco minando rapidamente. Ga snel met me mee. We zullen ons bij wak awe merdia. Want we gaan dus deze middag kijken naar. Jesus ta passa dingen sala de corte. We zullen dus zien dat Jezus ook door de zaal van de gerechtshof gaat. Oké, banco mina 3 e 4. Gaan we mee naar vers 13 en 14. Rebisa e Pilato ayame sacerdote nan principale e governante nan e e pueblo junto. E abisa nan boso a 13 e hombre a que se cami como un gente que a pervertir e pueblo e mira mia interrogue den boso presencia mas mi no arranha ningún culpa den hombre aqui de lo que boso ta acuse. Right, que mendi Jesus passa den corte. Dus is Jezus door het gerechtshof gegaan? Is hij geoordeeld? Que mendi no te nos carbon Jesus di nos tambe lo passa den mesmo escena aí. Dus Jezus zegt dat wij dus hetzelfde zullen ervaren als hij. Pergunta, que momento, que fase de Jesus su ministerio ela passa dinge evisio? In welke fase van het ministerie van Jezus heeft hij dit meegemaakt? Como baby? Als baby? Com 30 anos, ela começa novo kai bautizar. Toen hij 30 was, toen hij net was begonnen. Meio de su ministerio. In het midden tijdens zijn evangelie. Final de su ministerio. Aan het einde van zijn evangelie. Na que momento? Op welk moment? Wat in mee? Ik hoorde in het midden. Baby. Baby. Einde. Welke is het? Ne final de su ministerio. Aan het einde van zijn ministerie. Alright. Que hora nos lo passa dingen cena aqui de nos vida. Wanneer zullen wij door deze scenario gaan in ons leven? Den e final de tempo, de verdad? In de eindtijd, is het niet waar?
Juist, que men die no staan willen bij passen de saki, que men loke soso de ku Cristo. Dus wat Christus heeft meegemaakt, zullen wij ook meemaken. Lo bij soso de ku no staan bij. Dat zal ons ook overkomen. Versículo 5. We zien nu bij vers 15. Het bisa wo dus na no poranya fallo de Jesus. Dus ze konden dus geen fouten vinden bij Jezus. Herodes o. En nu Herodes. Het bisa ni Herodes tampoco pasolaman de bek panos y mira y no así nada que e merece morto. Que men die wak. Jesus awaru interroga. Dus hij is Jezus verhoord. Nandita profeta bota musa no so profetisawo. Ze zeiden tegen hem, nou je zegt dat je profeet bent. Laat ons zien dat je een profeet bent. Oké, dingen serie aki no so bij touch e party dan. Ik heb mijn stay tuned bezig. En in de serie die we nu behandelen, zullen we dat ook gaan behandelen. Dus zorg dat je erbij blijft. Dus bij het Oude Testament, van ons wak die kon nang apundre Jesus zit de profeta profetisa. Dus we gaan dus vanuit het Oude Testament kijken waarom ze tegen Jezus zeiden, als je een profeet bent, dan ga dan profeteren. Oké, versículo 6. Dus vers 16. Pensei lo milagro sute y dune libertad. Oké, Pilato wisse lo milagro sute y dune libertad. Dus Pilatus zei, ik zal hem laten gegezelen en hem dan vrijlaten. Pero coisa estranho. Maar dat is dan toch raar? Pues si no tin culpa denje. Want als er geen fouten zijn bij hem, no haya nada contra Jesus. Ze hebben niks gevonden tegen Jezus. Yung acusación no te verdad. Geen enkele aanklacht was waar. Na paga ende pa doen een falso testimonio. Ze hebben mensen dus betaald om valse getuigenissen te geven. Jurado na falso sintata acusar Jesus bisa elasie. Er waren dus mensen die daar valse beschuldigingen uiten tegen hem, dat hij het heeft gedaan. Toch omdat hij no acusación contra je. Maar er was dus geen enkele aanklacht tegen hem. Valido. Geen enkele die geldig was. Die komt te lagen sute toch. En waarom krijgt hij dan toch slagen? Bij je meer dingen salen die korte terrenale ki. Heb je iemand in een gerechtshof, in deze wereldse gerechtshoven gezien? Terwijl hij dan voor de rechter is gegaan. Hij is beschuldigd. Pero no hay nada contra je. Maar ze vonden dus niks tegen hem. En dan dat de rechter heeft toch beslist om hem op te sluiten. Klopt dat? Klopt dat? Dus hier zien we dus wie hier achter schuilt. Toch, not ting accusation valido, pero abatie toch. Er was geen gegronde reden aanklacht, dus toch kreeg hij slagen. En luister goed naar wat ze bij vers 20 zeggen. Ze hebben gezegd. Quien le quiere adune sus libertad, a dirigir su palabra trove na virgina nanga trove, maar nang así grita visando crucifique, crucifique. Alright, de otra palabra, dus met andere woorden, veroordeel hem. Juist, que men Jesus awaro condenado morto. Dus Jezus werd tot de dood veroordeeld. Sin ningún evidencia contra je. Zonder een bewijs tegen hem. No so. En wij dan? Den fin di tempo. In de eindtijd. Hetzelfde. Alright, awak. Quem ta e acusado de Jesus na primeiro lugar? Wie is de aanklager van Jezus op de eerste plaats? Revelación 2, versículo 9. Bankum. Dus Openbaring 12, vers 29. 9, sorry. Juist. Ito bisa wo, e gran dragão awaro tirabou, e culebra de antiguidade, quem de awardo chama diabo e Satanás, quem de te ganha inter mundo, ele awaro tira abou na terra, e su angela awaro tira abou junto com ele. Awo. En nu? Ito bisa yori na versículo 10. En dan bij vers 10. E minha tem outro voz duro foi de cielo dizendo: Agora é salvação e poder de reino de nos Deus. Sim. Llega, e a autoridade de Cristo chega, para sombra e acusador de nosso irmão, não, que está acusando de dia e a noite delante de nos Deus, agora tirabou. Awawak. Delante quem é acusador aqui, estava também? Dus voor wie ging deze aanklager? Door delante quem? Voor wie? Delante de nos Deus. Voor onze God. Que men Satanás tem acesso para delante de Deus. Dus Satan had dus de toegang om voor God te gaan. Pero Bijbel diz nos in versículo 1 e 2. Maar de Bijbel zegt ons in vers 11 en 12. Versículo 2 me mense mais cortico. Vers 12 zodat ik het wat korter kan maken. Pa e motivo aqui. En dan voor deze reden. Regocijar o cielo nan. Zegt verheugd
Meervoud. Het is dus in het meervoud. I boso ko tabi ba ding nang. Is dat ding is shelu nang. Dus voor degenen die in de hemelen wonen. Ay di teri lamang. Pa sombra diablo ababi cerca boso ko gran furia. Sabiendo que de solamente poco tempo más. Oké. Dus, den Lucas de Wisabo, ela mira diablo kai manera lamper. Dus het zegt dus in Lucas dat hij de duivel heeft zien vallen. Juist, manera lamper. Als lamper? Juist, een weerlicht. Oh, als een bliksem. Juist, bliksem. Zie. Anto, oké, la kai. Hij is gevallen. Dus, estava da acusar delante de nos Dios. Dus hij ging dus voor God aanklagen. Pero hay un momento que el cielo no podrá regocijar. Maar dat was dus een moment waarop de hemelen konden verheugen. Pasó hay un momento que no tenía acceso más del cielo. Maar er was een moment gekomen dat hij geen toegang meer had tot de hemel. Job capítulo 1 también te dice nos ese. Dus in Job in hoofdstuk 1 vertelt ons dat ook. Que estaba también. Dus hij kwam eerst. Pero después él no podrá vir más. Maar daarna kon hij niet meer naar binnen gaan. Pasó Jesús atuma su reino en Daniel capítulo 7 te dice nos. Want Jezus heeft weer zijn koninkrijk genomen, zegt Daniel 7 ons. Oké. Niet een probleem met chiquiro, man. Ik heb een klein probleem, mijn broeders en zusters. We zijn 2 soorten bij bati. Want het is nu al bijna 2 uur. Que me han ditanificado comida bij kue solamente caso non contra Jesus. Dus ik zal alleen maar 1 aanklacht tegen Jezus behandelen. Dan de 7. Het zijn er 7. Pero me bij kue 1. Maar ik zal er 1 behandelen. Si mi po chip mi po llega 2, depende. En ik hoop dat ik de tweede kan bereiken, maar we zullen zien. Juist, que me jou sansa het thema no acaba. Dus dan weten jullie alvast dat het thema dus niet afgelopen is. Lo e continua. Het zal dus verder gaan. Y botingo escuchete na final. En je moet het tot aan het einde beluisteren. So Dios te vai nos algo a noche. Want God gaat ons vandaag iets vertellen. Alle thema's hebben door de week in de avond gehad. Juist. Agora. Oké. Dus quem é acusador de Jesus? Dus wie is de aanklager van Jezus? Satanás. Satan. Quem é o urado? En wie is de luisteraars, toehoorders? Er moeten dus mensen zijn om het naar te horen. Oké, uno. Maar hij zei toch, verheug u hemelen. Oké, dus significa que tem mais mundo nang. Dus er zijn nog meer werelden die niet gevallen zijn. En zij komen ook als toehoorders. Laat me kijken of ik hier een bijbeltekst heb. Hebreeën 1:2. Dus Hebreeën 1:2. En ik heb het hier in het Engels. Laat iedereen het even voor zich nemen. Hebreeën 1:2 na Bijbel Santo. Dus Hebreeën 1:2 in de Heilige Bijbel. Juist, in papiermens. In het papiermens. Juist. Heel importante. Heel erg belangrijk. Dus vers 2. Lees het voor mij. Sim. Oké. Oké. Última palavra dice. Wat zegt het laatste woord? Okay, door middel van wie hij de wereld geschapen heeft. Oké, waken naar King James. Kede bisa naar King James de última palavra. En wat zegt hij dus bij de King James versie op het laatst? Kende atra? Wie de wat heeft gemaakt? Mundo nang. Wie de werelden heeft gemaakt. Waken, en de andere version, según na Reina Valera, de bisa universo. En in een andere Bijbel zegt hij universum. Yes. Dus Reina Valera, universo, na pavimento de bisa mundo, na inglês de bisa mundo nang. Ja, en in het Engels zegt het dus werelden. Oké, dus ora regocijar, Revelación 2:2. Dus Openbaring 12:12 zegt dus verheugt u. O cielo nang. Verheug u, o hemelen. Mire, dat klopt maar met jou, no? En dat past dan beter, werelden. Oké, dus nang a woord kiko, eurado, de verdad? Dus zij zijn de hoorders. Nang te sinta inanan como testigo. Zij zitten daar als getuigen. Satanás como acusador. Dus Satan als aanklager. Jesús te wordt juzgado. En Jezus wordt dan veroordeeld. Antore Daniel 7. En dan met Daniel 7. Quem te ewes? Wie is dan de rechter? Actualmente.
Wie is dan eigenlijk de rechter op het moment? Jesus é nosso advogado. Kijk, Jezus is onze advocaat. Na final eta passa parte aqui para eu. En dan op het einde zal hij dus deze onderdeel aan de zoon geven. Juan 5:22 En dat is Johannes 5:22, als ik dat me niet vergis. Ja, en het zegt dus dat de Vader dus niemand zelf oordeelt. Maar hij heeft dus al het oordeel aan het zoon gegeven. Oké, nou zie je. Pero, según 1 Juan 2:1, maar volgens 1 Johannes. Juan, dus 1 Johannes 2, vers 1. Jesus é nosso advogado actualmente. Is Jezus op dit moment is onze advocaat. Paulo dice in Timotheus é nosso mediador. Dus Paulus zegt dus in Timotheus, hij is onze bemiddelaar. Entre Dios y nos. Tussen God en ons. Oké, dus Jesus wordt. Dus Jezus nu. Akinante wordt acusado. Dus hij wordt hier aangeklaagd. En Daniel, maar wie is Daniel, Daniel 7 zei ik, hè? Ja, Daniel 7. Daniel 7. Oké, versículo 9. En dan bij vers 9. Het is meer sigiwak, et teora trono na waru pone y anciano di dia nang atuma su asiento. Su paña estaba de blanco manera sneeuw y el cabello de su cabeza estaba de manera lana puro. Su trono estaba de turna vlam di candela y wilan estaba de y su wilan estaba de un candela kuta kima. Oké? Versículo 10 mostrava. En vers 10 zegt ons. Ik ga het toch even lezen. Rio di candela estava de core, estava de core, estava de sali for di sudilanti. Miles y miles estava de servir y 10.000 via 10.000 estava de para sudilanti. No se mire, orado nang. Dus zien we nu wie de toehoorders zijn. Dus mire testigo nou. Dus zien we nu wie de getuigen zijn. En ze stonden dus voor hem. En wie ging daar zitten? Het gerechtshof ging zitten, dus we zien hier, dus dat lijkt op een gerechtshof. De boeken werden geopend. En toen keek Daniel, zag hij in zijn visioen. En hij ging verder kijken en hij zei, bij vers 13, zie je dat? Oké. En waar kwam hij? Hij kwam dus bij de oude der dagen. Oké, ik hou het tot daar. Tata. Dus we hebben de vader, de zoon, engelen, dus 10.000 maal 10.000. Dus het gerechtshof ging zitten. En de boeken werden geopend. Alright. Zie. Oké, we hebben een kleine mededeling. Mevrouw Jules. Taxi staat voor. Ja, maar we zitten aan weer, maar we zien online, hè? Ja, u kunt het verder nog online volgen. Terwijl u dus met de taxi verder gaat, dan kunt u dat nog beluisteren. Blessings. Dag. Alright. Laten we ons voor finaliseren, comparti. Dus zodat ik het nu met deze laatste deel kan beëindigen. Oké, laten we ons Jesus wat rapidamente back. Laat me even snel teruggaan. Het is een ding, Desire of Ages. Het zegt in de wens der eeuwen. De angels en dus de engelen en de werelden die niet gevallen zijn. Het is een grito ta cumpli. Ze horen dus een schreeuw, het is volbracht. Tin un significante profundo. Het is van diepe belang. Net zoals het belangrijk is voor hun, is het voor ons. Dus wie zijn de engelen en de werelden die niet gevallen zijn? Luister goed naar wat het zegt. Dus het grote werk van opwekking is volbracht. Zij en ons zijn dus de vruchten van Christus en overwinning aan het plukken.
Jammer que ora bijna Rwanan. Jammer dat de tijd voorbij is, broers en zusters. Dit is zo groot, hè? En ik kan dit dus ook niet versnellen, zodat je niet de details van gaat missen. Want vaak staan we niet bij stil wat Jezus eigenlijk voor ons betekent. En wat allemaal gebeurt door de handen van Satan. Dus hoe, nadat hij gedoopt werd, dat hij door de Heilige Geest gebracht werd naar de woestijn. Wat die betekenis is voor ons vandaag. 3 keer. Dus het getal 3 heeft een betekenis. Hij is tot 3 keer toe beproefd, verleid. Hij volgde dus de stappen van Adam. Daar waar Adam tekort schoot. Daar waar Adam was gevallen. Daar nam Jezus het over en heeft hij het verder gedaan. Dus Adam is gevallen door zijn eetlust. Dus Jezus moest deze eetlust overwinnen. Ze zijn gevallen door hetgeen wat er geschreven staat. Jezus stond voor hetgeen wat geschreven staat. Laat me even een deel gaan nemen, maar we moeten afsluiten. We zien het hier bij deze citaat bij de wens der eeuwen. Dus tot aan de dood van Christus is het karakter van Satan is gewoon het duidelijk geopenbaard aan de engelen en aan de werelden die niet gevallen zijn. Weet je nu waarom ik dus Hebreeën 1 en 2 heb laten lezen in het papiermens? King James. En toen ging je vergelijken met de King James versie. Zodat je dus duidelijk kan lezen dat er werelden staat. Laten we het hier gaan afsluiten. Het pijn verdriet aan mijn hart. Want ik heb zelf de eerste aanklacht niet kunnen behandelen. Maar goed. Ik ga even bidden zodat ik de Heer kan vragen hoe we dit af zullen sluiten. Laten we bidden. O liefdevolle Vader, u ziet hoe de tijd voorbij is gegaan. En o Heer, deze plek is niet van ons. En daarom moeten we dus op tijd vertrekken. Maar o Heer, welke woorden moeten wij hier nu als laatst uitspreken? Waar wilt u mee afsluiten vandaag, Heer? Plaats het in mijn hart, Heer. O Heer, want er is echt veel dat we moeten behandelen. Maar uw volk moet vandaag met een deel weggaan, Heer. En dat wilt u op hun hart laten. Amen. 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 2 Pedro capítulo 3. 2 Petrus hoofdstuk 3. Of laten we bij gewoon Efesiërs 6. We gaan naar Efesiërs 6. 5. We gaan naar Efesiërs 6. Waar is we ons voorbij close kijk hierna zodat we hiermee kunnen afsluiten. Versículo 23. Dus vers 23. Pa sombra esposo ta cabeça de quem? Want van wie is het hoofd? Die esposo, de verdade? Mescos com Cristo também de cabeça de igreja. Evenals Christus ook het hoofd is van zijn gemeente. E mes sendo salvador de curva. Hij is dus de redder van het lichaam. Salvador de sua igreja. Hij is de redder van zijn kerk. Maar mescos com a igreja de sumisso na Cristo. Maar net zoals de gemeente onderdanig is aan Christus, assim também esposa nan messe de sumisso na messe esposo. Zo moet de vrouw ook onderdanig zijn aan haar man. Denk turcos. In alles. Esposo não estima você esposa, mescos com Cristo também estima a igreja e a entregar seu mespe. Mannen, hebt uw vrouw lief, evenals Christus zijn gemeente heeft lief gehad. Pa santifique.
En zich voor haar overgegeven heeft. Después de a purifique. Om haar te heiligen, haar Por reinigende. medio de lavamento de agua com a palavra. Door het waterbad met het woord. Para apresentar su mes. En zo kan hij zichzelf geven. Na su mes, iglesia de tour su gloria. Dus aan de gemeente in alle heerlijkheid. Sin mancha. Zonder vlekken. Ploi. Zonder rimpel. Ni nada parecido. Zonder iets dergelijks. Maar para porta santo y sin culpa. Zodat zij heilig is en onbesmet. Kiko na anya de Jesus. Wat vonden zij in Jezus? Pilato, Herodes, kiki na anya de Jesus. Pilatus, Herodes, wat vonden zij in Jezus? Ningún fallo. Geen enkele tekortkomingen. Kiko na tinku anya de Dios su iglesia de último tiempo. Wat moeten ze in de laatste tijden in de kerk van God terugvinden? Queda? Sin mancha. Zonder fouten. Sin ploi. Zonder tekortkoming. Sin Zonder nada rimpel. parecido. Zonder niks dergelijks. Y este revisando. En het sluit af met het volgende. Porta santo y sin culpa. Zodat ze heilig en onbesmet kunnen zijn. Dus wanneer jij en ik door het oordeel moeten gaan. Kiko eurado tingubisa. Wat moeten de toehoorders dan zeggen? Worden we dan als schuldig bevonden? Wat moeten ze in ons vinden? Sin mancha, sin culpa. Onbevlekt en zonder fouten. Y no se será qué palabra aquí. En we gaan hiermee afsluiten. Jesús di el príncipe del mundo aquí también. Jezus zei de prins van deze wereld komt. Den cual. In welke? Den mi. Jij. Nada no ting. In welke niks in mij zit van hem. Awe, enemigo tiene algo de nos. Is er iets van de vijand in ons vandaag? Is er iets wat hij kan aanhaken bij jou en zeggen van deze is van mij? Kan hij ons claimen als zijn bezit? Want in Zacharias 3, dus hij claimde dus de hoge priester Joshua als van hem. Maar Jezus zei, de Heere berispt u. Is dit niet een stuk hout uit het vuur getrokken? Hij heeft de engelen de opdracht gegeven om hem met de kledingdracht te kleden. Hij heeft de schone tulband op zijn hoofd. En daarom vertegenwoordigen jij en ik de hoge priester vandaag. Want wij zijn de hoge priesters van God. We zijn een werkelijke hoge priester. Een heilige natie. En daarom zullen we gaan sluiten met deze deel. Net zoals ze Jezus hebben gevonden zonder fouten, moeten ze jou en ik ook vinden zonder fouten. Hoeveel van ons zeggen, Heer, help me vandaag? Want we moeten allemaal voor het tribunaal van Jezus gaan. Maar wanneer mijn naam daarvoor gaat, zal er dan fouten gevonden worden? Laten we bidden. O liefdevolle Vader, u hebt op deze manier afgesloten, Heer. Efesiërs hoofdstuk 5. Zacharias hoofdstuk 3. U hebt ons duidelijk laten zien, o Vader. Dus net zoals Jezus ook door deze wereldse gerechtshof moet gaan, moeten wij er ook doorheen. Dus net zoals het in het hemels is gebeurd, in het Allerheiligste, moeten wij er ook doorheen. En Christus is onze vertegenwoordiger. Hij is ons voorgegaan. En met deze hoop, zegt het boek Hebreeën ons. En dit is dus de hoop die als een anker is voor ons geloof. Jezus. Onze glorievolle hoop. Laat deze deel in ons verstand blijven vandaag, Heer. Dit vragen we allemaal in de naam van Jezus Christus. Amen. Amen. Amen.
We bedanken de Heer dat wij nogmaals naar zijn woord mochten luisteren vandaag. We bedanken onze broeder Steven dat hij zich vandaag bereid heeft gesteld om het woord te brengen. Net zoals hij zegt. Het wordt vervolgd. Dus we zullen daarop wachten. Door de tijd. Ons laatste lied zingen en dan zullen we hier vandaan vertrekken. Terwijl we dan hopen om elkaar hier weer terug te zien. We zullen gaan zingen. Oké, mientras diz rato, permite-me. Sta even toe dat ik nog iets deel. Sim, dus door conosco studiando intere luna aqui mensagem de tres angel. Dus omdat we dus deze hele maand de 3 engelen boodschap aan het studeren zijn. Turco a participar. Voor iedereen die heeft deelgenomen. Daarbij ting sowieso na die dos Sabbat die luna die augustus. Zullen we dus de tweede Sabbat van de maand augustus. Dus daarbij ting parte die certificado. Dus hebben we de certificatendeel. Dus ja, nos tem bonito recuerdo que nossa passa ding en mensagem tres angel. Zodat we een mooie aandenken hebben, dus dat we het hebben behandeld. Zie net ook brother Mark. Dus daar, broeder Mark. Meesters die gewing. En degenen die allemaal zijn gekomen, moeten dus nog steeds blijven komen. Voor degenen die moeten vliegen, moeten dus hun vliegtickets cancelen. En ze moeten bij ons blijven. Amen. Amen. En het woord van God brengt leven. Amen. 4:28. Er is een heerlijke plaats. Vraag of iedereen op kan staan.